Ja, die gaan dicht bij een wee, die is lang gas. Nou, hoe de kop. Ik ben aan het schaatsen. En wat ben ze? Juist. Ik kom eraan, ik kom eraan. Ik ben helemaal gek, jongens. Die wil alles een zin letten. Goeie, een nieuwe dag. Een nieuwe vlag. Een nieuwe vlag. Wij gaan op naar Drachten. En daar is een hele... En dan kies een crispy kiezen, een liedje doen. Daar En is dan kies je versieren. Juist, er is een soort Christfair. Is een verkeerpje kan je Christfair, maar dat is ook een soort Christfair. En daar kan de jeugd een Christbiemke maatje, versieren maatje. En waar ga je nog meer mee? Waar wacht je op huis? Tante Iels, oom Tjibbe en Famke. Ja. En? Met Nee. Waar zit nog meer bij om in de auto? Fiestingen. Die maar heel lang hier. Lara. Ja. Jara! Hij kon helaas net, hij die nog aan het werk. Dus die baalde wel een beetje dat hij naar mij kon. Maar het is net als, je gaat werkpaarden en je gaat sierpaarden, zullen we maar zeggen. Sorry Elke, love you. Maar wij gaan dus op naar Drachten en ik ben heel nieuwsgierig. Ik ga al wat verhaal niet en al wat foto's voorbij komen zien. En het ziet er echt super mooi uit. Nou ja, Zaken is echt heel gek van Chris Spul. Doe ik Rolf Jaff, is Chris echt leuk? Ja. En Famke vindt het echt prachtig. Via net te abonneren en een blauwtoon komt hecht aan jongens. Hè? Dat is al je vergeet. Even abonneren. Dan mis je hem helemaal niks van de chitsvlog. Die nemen je mute. Weer mee. Mijn oometje en tante Iels. Geven daar achterom, die weet het paard. Ja. Tante Iels en oom Tjibbe gaan wat hut. Ja, die gaan dicht bij een wee, die is lang gas. Ben Riet ook nog deze 100, hè? Nee, mij ik net. Aan dikke boete, maar wat net ha. Mijn en je kap ermee. Wat doet Hildo? Je loopt in voetjes steeds zo. Aan mij net Hildo, hè? Of oké. Nou, een parkeerplakje ziekje. Dat is toch een zijn. Kersthoofdstad van het noorden. Nou, we zijn compleet ook. Al je mooi even nog in de stijl van de Christclub. Ik zei, werd het al een keer broek, nou? Wat zei je, Famke? Alpaca? Alpaca? Wat kun je met zitten? Dit is mooi. Zie je zeker sneeuw op, hé? Wat is de shit? Hoe de kop? Boom! Nou, hoe de kop? Past het al, ja? Hallo. Master Chef, wat is hier voor mooi? Ik weet of die echt. Doorgaan alleen voor kinderen. Nou ja, dan was toen maar in mijn nummer. Wat leuk! Hier, doorgaan alleen voor kinderen. Kom maar. Kom maar. Tje. En vast. Oh. En een oele. En hier is een herten. Oh, deze bewegen. Ja, maar waar zit je nou weer? Oh, schattig. Zet de ezel in de auto. Ezel. Oh. Wat is dit voor een babybaardje? Er zit babybaardjes achter in de auto. Hier is te zien. En die. Zie die baby? Oh. Daar zit een bovenop van de hoek. Ja. Oh ja, de bovenop zit een en trouwens, het is toch net logisch dat je er net op gaat. Lachen, hier ben ik. Ja, Hebbes. Hebbes. Oh, dit is mooi. ben aan het schaatsen. Ik ben aan het schaatsen. En wat ben ze? Kleding. Juist. Ik ken de hoedje. Dit is leuk. Ze ben hier aan het schaatsen. Reden. Tjibbe. Tjibbe. Shit, Tjibbe, je bent de redens. Op de redderskaart. Oh, jij bent ziek, ja. Nee, beter. Zagen, dat is een hele gewoon iets is Dit is wel heel vet. Een weddenvest. Wat is het hier mooi, jongens. Al die crispy aan. Oh, dus mij is er net aankomen, jongens. Dit tante. Maar is er net om. Bam. De mijner bewegen.
Je gaat ze de berg hoor. De molen. Mooi Jara. Zie dat? Ja, kom eens. Ik kom eraan. Daar ben ik helemaal gek jongens. Die wil alles zien letten. Wat hebben we hier jongens? Kom eens. Ja, en ijsbanden. En circus. Een panda ben je? Hey, jullie ijsbeen beweegt. Oh, Jullie gooien op de fiets. lijkt op het motor. Mijn bak, mijn zit. Oh, hier. Hier zit een stand van de zaak. En dan van week. Je lijkt het verliepen. Van mij had hij wat te vol eten, hé. Ja. En er is ook nog een zeehoen. Oh, mooi knuffelhoentje. Nee. Oeh, leuke zakjes. Al je kriespeljaar. Zie je kunt 12 voeten zo in. Maar dan mag springen. Ja, gewoon net mee bewegen, gewoon zitten blijven west zest. Gewoon op een bank of zat chillen. Welke kleur hast u, Famke? Reed. Wat hast u? Goud met redenslingers. Oh, goud met redenslingers. Goud met redenslingers. Oh, je had hetzelfde. Ja, tuurlijk. En Jaren, wat hast u? Reed mij redenslingers. Jaris. Hey, Hark. Kries bim op tu, Kries moet zijn hier. Het eten zil smijt. Wat is het? Dus tante had vest, maar dan in het Engels. Ja. Kries, dit is de mooiste tier van Welke tier. is Mij dat een voor beermond aan de nak. Werkt het misschien of wel? Reed maar gouden slingers. Krijg toch zomaar die jongens. Goud Ja. met redenslingers. Famke wil verhuilen. Famke wil heel graag zwart zeker. Ja, die verhuilen. Wauw, wat. Hoppatee, Sa. Oh, alles er al mooi uit. Yay. Is het direct vol? Ja. Oh, jasses. Maar alleen een kries ben je vooral met Chip en tante Ilse het ziekje. Want wie haal je hè? U is het nog een beetje kof. Die Lika Gret is dan die dak. Tja, mama zei even Ik shit. wil er extra in. Maar dat is 4. Let op. Ik wil het eruit zien, hé. Gaat er een zit er omheen. Ja, wat op. Drukken, jongens. Hoppa! Donsje. Wat er bij naar boven? Ja. Dodo! Dit zit. Oh, zie erachter. Eén stapje. Oh, cute. Corona Zo cute. Zie deze met regen. We zullen wel een beetje in het kleurenthema horen, hè? Ja, en ik doe het in mijn kleur. Dat is blauw. Dat is green, toch? Blauw. Maar eigenlijk wil we dan ook een piek halen. Houzakjes. Eigenlijk wil we dan Doe maar ook zo'n- eentjes aan, dan zie ik nog weer oor uit, oké? Eigenlijk wil we dan ook zo'n piek halen van in die vriend. Voorzichtig, jongens, hè? Ik heb wel stikken. Ja, dat is allemaal niet fietsen. Welke vind je hem leuk? Ik wil zachtjes. Ja? Heel voorzichtig. Jou worden nou met chibben. Ja. Nou, alle Ben hebben het uitzocht. Het had even door, maar dan haal je eigenlijk wel. Een heel mooi kleurrijke palet. Zijn ze weer alpaca? Een hert. Joehoe! Ga naar de kassa, jongens. Ik heb het thuis aan je bjemke versieren. Hey. Deze weer een half halen, hè? Oh ja, nou het vierde. Lucht. Fresher. En wie sleutel kwijt? Ja, en die lijkt net meer in de boes en net meer in de tas. Gelukkig hier. Hier lijkt in die tas, of nee? Oké, dat is echt goed. Is er nog net even? Nee, man nog. Hoi, nou wie bent thuis? Het is wat later dan dat we al tachten, dus we hebben het even wat eten. Jaren is al naar huis, Rolf Jan is al naar huis, dus die hebben bij hem mijn huis gekregen. En wie zullen ons even zien, wat hier we al hier echt wel daar? Deze? Mooie gouden bal. Maar in deze Beetje olieachtige kleur, hè? regenbogen. Ja, zag je nog een vogeltje zacht?
Oh, wat schattig. Geen een ammerke. Wisten hier met nog van de gruttebeem. Die krijgen die gruttebeem die we ook in de kriesklip broek hier, hè. Dus er komen die, groene en rode en goud. Oh, dit is een slinger en dat zijn de lichtjes. Oh! Oh, veel. Oh! Maar we doen even omzetten daar, want het is heel donker. Omdat het is zo... Ja, dan weer een pitsteek in de hoes, hè? Ja, dan moet ik even de model zetten. Wat is er daar met steen? Dat is goed. Dat is goed lekker. Hé, die! Oh, er is één stuk. Ben je Nee, maar dat lang? zijn niks. Wie maakt je zaak in kriesbeemheid? We bestaan waarheid. Nou, wie ben je maar even tegen? Heeft nog tegen. Zie je, een goede bericht. Hier. Hij is serieus. Wat ga je daar? Laat het. Wauw. Hij heeft wel een mooi vel, hè? Ja. Ik kan een keer die daar in het hoekje steken, want die jachtstenen, die veten steken. Ja, ja. Ja, dus dan hebben we daar toch een beetje lucht. Ja. Dan begin je altijd een beetje onderin. Op het takje dat blijven. Maar nog steeds een beetje heen. Nou, maar zie je, jongen. En dan was het nou maar zo dan een mooi. Dat is nou net klein. Dus ik moet tegen die zo. Wauw. En draaien ze door wat eruit. Ik geloof het meer dan uit. Nou, met de slingers. Blijf hier onderin en dan go steeds nog iets beetje heen. Ja, zo. Dus met het wisselkastje lijst die daar wel. Zo. Tadaa! Ik dacht de stek trekt nog een mooi stukje. Nou, maar nog even de baltjes. Maakt het dan erin? Gewoon Maar en het is toch een takje in. het is gewoon Ja, dat zit verder erop, dat het er net al afvalt. Ja, zo. Ja, ja. Die is mooi. Hier, hè, dus. Is het een beetje verstopt alweer? Dan maar de piek erop. De piek. Dat is je piek. Een piekje, toch? Oh ja. Oei. Oh ja. Dit Hier is is- de S. Hier zit een beetje briks. S. Oh. Dan gaan we hier het mooie daar, hoor. En dan weer al je kriesding. En deze wijn. Ja. En wat zeiden we dan? Vond je dit? Nou, een leuke vlog. Abonneer je en zet beloud en connect. En via net ditzelfde download van je tablet of telefoon. Want na je tjitsvlog. Hey, Hier, want je bevlog. De chibbervlog. Want naar je chibbervlog. Beste. Hey hoi!